Oh ja, Christian, we gaan even de scène doen. Chris, we gaan de scène doen. Ik hoop niet dat jullie er... Ah. Duimpie! Hey. Nou, echt dezelfde kleur. Oké. Duimpie! Hey. Ja, spring even naar beneden. Spring je naar beneden? Dat is best moeilijk. Spring je naar beneden. Oh, wat? Ja, op dat borstje? Ja, daar viel ik op. Oké, jongens, daar gaan we. Nieuwe missie. Oh, Christian heeft sigaretten gedropt. En geld. Coincidence? Ik vind het zo gaaf dat er is. Dat gewoon... Die map vind ik echt zo cool. Ja, inderdaad. Dat ze het al helemaal 3D hebben gemaakt. Het hoogste gebouw in GTA. Het lijkt best klein nog wel. Kijk dan. Het is zo klein. Het is zo klein. Poepig. Het is zo schattig. Zo poepig. Oh. Trouwens, terwijl ik met jou aan het praten ben, zie ik op de achtergrond hentai. Oh, en Christian. Hey. Jongens, kom naar mijn bureau toe. Aan de slag. Jongens, vandaag hebben we alcohol en tabak. Jullie krijgen allemaal gratis alcohol als jullie het goed doen. Luca, krijgen we ook allemaal een onvoldoende? Jullie krijgen allemaal een onvoldoende. Wacht, wie vliegt er? Ik. Luca. Godstamme. Klootzak! Rechtsonder, dat is special cargo. Oké, okay, ja, spring maar allemaal. Koek, koek. Ik ga het ding op de grond zetten. Dat was een auto. Oh, dit is deze. Oh, deze hebben we één keertje eerder gedaan. Dit is een vrachtwagen die we moeten vervoeren. Ja, ik kwam allemaal van die makkers. Oh, ze gaan met onze pakketjes vandoor. Hoppakee, jullie gaan allemaal dood. Oh, ik heb er al eentje down. Hoppakee, ja. Nog eentje down. Pakketjes zijn allemaal down. Ja. Kunnen ze allemaal ophalen. Ja, rustig. Ik ga mensen die hier komen, die knal ik dood. Oké, ze zitten allebei bij hun office. Ik stap al uit. Je kan er doorheen rijden. Ja, ik blijf bij hun, want hun zitten in een vrachtwagen. Ik weet niet waarom, maar... Luca, wij kunnen dit. Kijk even wat er op onze vrachtwagen staat. Wij zijn post-overpowered. Oh ja, okay. Wij kunnen dit. Als jullie een probleem hebben, moeten jullie iets vertellen. Fuck die deur. Fuck Claudia. Wat een kudding. Je had hem bijna dicht. Toet, toet. Ja. Kijk, Christian, kijk daar links. Gas. Gas. Schiet erop. Gas company. Aan de kant. Jij ook. Wacht, waarom zitten we trouwens in een vrachtwagen? Ja, dat weet ik veel. Siras moet helemaal omrijden. Wacht, kunnen we hier naar beneden? Ja, aan de kant. Dit kan, dit kunnen wij, Christian. Toet, toet. Oh, nee. Nee. Oh, nee. Oh, ik ben niet dood. Ik heb het overleefd. Ik heb het overleefd. Hoe heb ik dat overleefd? Oh, Erik kan hem ook oppakken. Christian ging wel dood, maar ik niet. Ik heb geen één leven eraf. Even wachten. Stap in. Laat me zitten. Die toeteren. Oké, doei. Oh, ik dacht dat ik al plofte. Onbeliefd. Kijk jongens, sliepen. Oh, daar zijn we dan op de plaats ter bestemming. Oh. Ja, okay. Jongens, kom naar binnen toe. Wat moeten we nu gaan doen? Poepen. Ja, we zitten al lang binnen. Hey, wat gaan we doen? Gaan we alles verkopen? Ik wil even weten, hoeveel is het waard? 432.000k. Gewoon doen. Oh nee, dat is gewoon... Wow, 432.000k. 432k. Gaan we de helft doen of alles? Doe gewoon alles in één keer, YOLO. Er zijn weinig mensen. Ja, okay. Niemand doet ons wat. Gaan, huppatee, YOLO. Maar misschien moeten we nu met een helikopter doen of zo. Of met een vliegtuig of zo. Dat zou fucking vet zijn. Kom, dat doen we. Mark Christian's words, YOLO. Oh, we moeten met een boot. We moeten met een boot. We moeten... Ja, we mogen met mijn sloep. Oh, serieus? Yes. Ik wil varen. Nee. Hey, dat is mijn shotgun. Ja, dus niks voor jou bij, Ero. Ik ga gewoon varen. Stik, sterf. We gaan met z'n allen naar die boot. Ik heb een boot. Ik heb een hele mooie splinter boot. Mijn naam is Frank. En nee, het was Anne. Nee, Frank. Nee, Anne. Anne Frank. Ja, misschien lijkt het wel, maar het stopt nooit. Wij zijn Zeus en we stoppen nooit. Wij zijn internet en we stoppen nooit. Oké, jongens, ik vote voor Luca als bootbitch. Ja, ik ga ook gewoon varen. We blijven gewoon die thermos van mijn boot af. We moeten snel naar de boot toe, want ze willen onze boot stelen. Hoi! Allemaal zo'n mooie duik. Oh god. Holy shit, oh god, is die slim. Terug! Jongens. Jongen, achter de boot schuilen. Oh shit, ik zit onder de brug, Hey, onze boot peert hem. Fuck jullie! Oké, ik zit op de boot. Varen, Luca. Hey, ik zit erop. Kijk even aan. Ik kwam maar. Kijk deze ramen. Oh shit. Dus komen we van je glas, vriend. Jongen, als jullie moeten opletten, als er mensen met boten komen, moeten we ze dood opmaken. Want als onze cargo wordt beschadigd, dan krijgen we minder geld. Oh ja, Christian, we gaan even de scène doen. Chris, we gaan de scène doen. Ik hoop niet dat jullie er... Fuck jou. Kom hier, ik moet deze schieten. Jongens, even serieus, zo had Titanic moeten eindigen.
Luca, die rijdt ook eens boot. Ja, je rijdt ook echt met plezier. Rijdt? Ik kijk naar jou en je zit echt een beetje te jansen. Dat is leuk dit. Als we tegen hem aanvallen. Oké, ik durf zeg maar niet naar buiten te gaan. Nou, we hebben het in 5 minuten gedaan. En finish line. Ik heb maar 6000 gekregen. Hoppakee. Oh, die RP. Kijk die RP. Hey, ik heb mijn 6,5k. Oh ja, ik ook. Ik heb 440k. Doe normaal. Luca, doe even de share money from the last job. Ja, ik ga nu kijken. Jij kan trouwens niet dood, hè? Ik kan niet dood dan, hè? Kijk maar, we zitten bij elkaar in de job, dus we kunnen niet dood. Oh, ik maak mezelf wel dood. Ah! Oh. Vuur! Ja, maar... Wat? Ik ben niet dood. Ja, laten we Luca even sterven. Nee. Ik doe het zelf wel. Bruh. Oké, daar gaat hij dan. Hoppakee, hoppakee. Nice. Nice. En nu wegwezen hier. Gassen! Gewoon zo ver mogelijk het land op, joh. Hey! Hey! Oh shit, snel eruit. Finish line. Finish line. Zes poochie, please. Pussy! Hoe kan het bloed van mij afkomen als ik pilletjes inslik?